Hele goedemorgen beste mensen, welkom op de Hengstkeuring 2025 van het 146 jaar bestaande Koninklijk Fries Paarden Stamboek. Fijn om u allemaal weer te zien hier in het WTC, met mensen uit de hele wereld, met de mooiste Rodorp, met sfeer en gezelligheid. Wat een prachtige show gisteravond. Samen met mediapartner Omroep Friesland is de keuring van vandaag de hele dag weer te volgen via de site van Omroep Friesland. En dat in 5 talen. Naast het Nederlands ook in het Duits, vertaald door Lisa Weekman. Engels met vertaalster Kelly Verbeem. In het Spaans, Inge Worving, die spreekt vloeiend Spaans. Janto Janeu in het Frans. You can order your headset for the translation at the KFPS stand in the shopping village. Morgen is de Hengstkeuring ook te volgen in de mooie Friese taal via de tv-zender van Omroep Friesland met Gerrit de Boer en Henk Dijkstra. Zij zullen u deze dag weer voorzien van deskundig commentaar. Nou, vandaag staat in het teken van de tweede bezichtiging de finales van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie Tuigen en natuurlijk de Jong KFPS Live Clinics hier vandaag in de piste. Ook zijn er in het Westcourt WTC Hotel clinics in het Engels, Duits en Nederlands. Goed, we zijn bijna zover. Het is bijna 8 uur. We gaan weer beginnen. We hebben goed de Hengstenkeurling-commissie bestaande uit voorzitter Piet Bergsma. Verder zien we Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. Zij gaan vandaag de hengsten weer beoordelen. En we beginnen dus dadelijk met groep 9. June gaat van de firma Koopmans. Het gaat weer gebeuren. Ja mensen, strak werk weer onze ringmeesters Harm van der Meulen, Rijn Hettinga en de Rolandheer. We beginnen met nummer 2. In de keuringsbaan hengst nummer 2. Nummer 2, nummer 2, nummer 2, Sieberen VDM. Geboren op 31 mei in het jaar 2021 als zoon van Alwin 469. Gevangen ten een stermerrie van de hengst Tjalle 454. SJ van der Meulen in Sinuswoude is en de fokker en de eigenaar. Alwin 469, dan Tjalle 454 en Andries 415. We zijn begonnen.
Tweede zichting van hengst nummer 2, de zoon van Alwin 469, maal Challe 454. Gaan door met nummer 111, gegevens van 111. Net omgedraaid als gisteren vindt u bij paard nummer 112. Dus als u een catalogus hebt, verander dan even het nummer 112 in 111. Dan hebt u de juiste gegevens. Schätze aus in Schnee und Sand und Frauen rauben mir jeden Verstand. Doch irgendwann werde ich vom Glück 111, Theo van de Wolwarren. 111, 111, de Mostan et 11. Zoon van Nade 492, geboren trouwens op 22 maart 2022. Was vader Nade 492. Moeder een kroondubbel aanmerking van de hengst Maurits 437. Fokt en in bezit van T. Vaatstra van de ploeg uit Oudega. Nade 492, dan Maurits 437 en dan Andries 415. Dus in uw catalogus bovenaan pagina 44 is nummer 112 en dan 111. Hier bin ich geboren, hier werd ich begraben. Hab taube Ohren, weißen Bart und sitz im Garten. Meine 100 Enkel spielen Cricket auf dem Rasen. Wenn ich so daran denke, kann ich's eigentlich kaum erwarten.
U zag de presentatie van nummer 111, de Nane 492 maal Maurits 437. Binnengekomen nummer 127. En dames en heren, in de tweede bezichtiging hengst nummer 127 nu. 127, 127, de nummer 127, de nummer 127. Variant Antje B. Geboren op 25 mei in 2022, treft de zoon van de hengst Johannes 484 uit een sterrepreferente prestatiemerrie van Beert 411. Hengst is gefokt bij J. Peters in Hogeloon, eigenaar T. Zwanen uit Helmond en NJL van de Korput uit Best. Johannes 484, dan Beert 411 en Volkert 353.
Ja mensen, het eerste applaus heeft alweer geklonken hier in de hal. U zag de presentatie van de nummer 127, de zoon van Johannes 484 maal Beert 411. Entree nu van catalogus nummer 264.
zagen nummer 264. We zijn begonnen aan de tweede bezichtiging, dames en heren, tweede dag. Gisteren 8 groepen, vandaag ineens 8 groepen. Deel dus over 2 dagen in totaal, waar er zo'n 110 hengsten die zich na de eerste bezichtiging mochten presenteren op deze tweede bezichtiging. Zagen zo even zo'n van Bastiaan 510 uit de Benny van Standard 447 en binnengekomen is nummer 272. Ja, tweede bezichtiging van de nummer 272, zoals gezegd, nummer 272, 272, 272, Quim SR. Hengst van 27 maart 2021, treft ook een zoon van Bastiaan 510, moeder een stermerrie van de hengst Channe 454, gefokt door S.J. Ruiter uit Nijbeets. Eigenaar zijn Johan Veenstra en Wesley Tedding in Sumarm. Dus Bastiaan 510, dan Channe 454 en Maurits 441.
Enthousiasme was wederom te horen bij de presentatie van de nummer 272, de zoon van Bastiaan 510, maal Challe 454. Ga door met nummer 271. In de engste baan, dames en heren, wordt gepresenteerd nummer 271. 271 is binnen, 271, 271, Pieter H. Hengst van 18 maart 2021. Het is een zoon van Omer 493, moeder een ster A, Merrie van Hengst, Wiemer 461. Pieter H. is gefokt bij S. Hoeksma in Drogeham en de eigenaar L. Hoekstra in Oosterzee. Omer 493, dan Wiemer 461 en dan Jasper 366.
Nummer 271. Ach, stoppen, hij is niet kreupel. Hij is kreupel. Sorry, hij is niet rad. Voor de nakeuring. Ja, inderdaad, 271 doorverwezen naar de nakeuring. Nog één hengst in deze groep en dan is groep 9 compleet. We verwachten binnen nummer 289. Laatste in groep 9, hengst nummer 289. Stel je nummer 289. Hengst nummer 289, les talons de nummer 289. Vrijhard van stal Brandsma. Dus de hengst die geboren is op 5 mei 2022 als zoon van Bastiaan 510. De moeder kroon AA Merrie van de hengst Challe 454. Gefokt bij A. Brandsma en MM Brandsma van de Meij in Doezum. In eigendom van de familie Age Okkema Siegerswoude. Nog even de afstamming samenvatten. Bastiaan 510, dan Challe 454.
Laatste hengst in groep 9, nummer 289, de zoon van Bastiaan 510, maal Challe 454. De hele groep komt weer binnen met een spannend muziekje van de firma Koopmans, die de muziek verzorgen. Enerverende momenten, dames en heren, voor fokkers-eigenaren. Welke paarden gaan richting de voorrijdagen? Er zijn nog 2 mitsen. Er moet nog een goed sperma-onderzoek zijn. Dat kan tot 15 mei. De paarden worden direct veterinair gekeurd na aanwijzing van de tweede bezichtiging. Uitslag hiervan volgt maandag 13 januari. Dat is weer te volgen op de site van het KFPS. Wie de jeugd heeft de toekomst. Wie weet lopen hier weer stamboekhengsten rond voor de toekomst van het KFPS. Mooie groep in de baan. Hengstencommissie is eruit. We gaan naar de uitslag van groep 9. Verwoord door de voorzitter van de Hengstencommissie, Piet Bersma. Goedemorgen, welkom op de tweede dag van de tweede bezichtiging. Ik begin met nummer 2. Dat is een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange hals die ook verticaal is. Ietsje stijl in de schouder. Ietsje strak in die bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. En ook goed van ligging. Het paard zou wat harder en wat droger in het beenwerk mogen zijn. En in stap mag het paard wat meer ruimte maken. Hij was erg druk, maar wij denken ook niet dat hij ruimer stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik en is hij gedragen, maar vanwege de stap gaat hij niet verder. Nummer 111. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, hij heeft een voldoende lange hals, ook daarbij iets meer neklengte mogen hebben. De hals is iets wat horizontaal, in de bovenlijn is hij voldoende sterk, de lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. De kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben, ook wat harder en wat droger in het beenwerk mogen zijn. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf is hij ook ruim, maar zou iets meer tot dragen mogen komen, gaat ook niet mee naar de derde ronde.
Nummer 127. Een paard met heel veel front, een lange hals, een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis ligt er goed in, ook een lang kruis. Een paard wat een lang voorbeen heeft, wat goed onder het lichaam staat. Ook een goede hoek in het achterbeen. Een paard wat ook vrij gemakkelijk stapt, ruim stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Paard gaat mee naar de derde voorrijdag. Of naar de voorrijdagen. Nummer 264. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een verticale hals. Goede schouderligging. Is wat strak in de bovenlijn. Paard wat ook een voldoende lang kruis heeft. De stap is ruim en ook goed door het lijf gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou hij meer ruggebruik mogen hebben en ook het achterbeen iets meer mogen onderplaatsen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 272. Een paard met een edelhoofd, heeft een lange hals die wat diep uit de borst komt, ietsje zwaar is. Heeft een voldoende sterke rug. De lendenpartij is ook goed aangesloten. Kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat makkelijk stapt, wat ruim stapt, zou daar wat actiever in mogen zijn. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Deze gaan we ook proberen bij de voorrijdagen. Nummer 289. Paard met een edelhoofd. Heeft een wat ile hals, met daarbij ook wat onderhals. Paard is voldoende sterk in de rug. De lendenpartij zou je graag wat sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Voorbeen is voldoende van lengte, maar erg week gekoten aan het voorbeen. Heeft ook wat platte hoeven. De kwaliteit van het beenwerk zou ook wat harder mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou ook daar wat actiever mogen zijn. In draf is hij wat op de voorhand, heeft hij voldoende buiging in het achterbeen, maar mag meer te dragen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Ja, dames en heren, dat betekent dat de nummers 127 en 272 uitgenodigd worden om zich bij de voorrijdagen weer te laten zien. 127 en 272. En nogmaals, dat alles onder voorbouw van een goed sperma-onderzoek en de veterinaire keuring direct na deze tweede bezichtiging van de uitslag dus komende maandag bekendgemaakt wordt. We gaan naar groep nummer 10. We beginnen met groep 10. Na de bekendmaking straks van groep 10 hebben we huldiging voor de fokkers-eigenaren van de aangewezen hengsten uit de groepen 9 en 10. In de keuringsbaan nummer 175. Nummer 175 uit uw catalogus. 175, 175, 175, Tjalf Ane Ruig van Waadzicht is de naam. En die is geboren op 29 maart in het jaar 2022 als zoon van de hengst Teun 505.
komt daar een Stersport dubbel A-merrie van Beert 411, Fokker, eigenaar FN Wolfswinkel in Vlieland. De steun 505, dan Beert 411 en Abe 346. Hidden in the pain, feel the sunlight fall through the rain. But I search for you, time and time again. I'm flying high, it's do or die. I wanna feel the fall, I wanna lose control. It's black as white, so wrong it's right. I do it to myself. If I had to get lost to find you, I would lose myself again. If I had to get lost to find you, I would lose myself again. If I had to get take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fine. His heart was a stone, but then his hands rolled. I turned him to gold and it took him high. Oh, I'll be a daydream, I'll be your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch in the back room. How to wait. Say you'll never let me go. Zanglijk stond de nummer 175, zoon van Teun 505 maal Beert 411. Entree van heks nummer 131. Say
131 dus. 131, de nummer 131, de nummer 131. Uris van de Maria-Louise Hoeve. Hengst van 4 juni 2022. Ook een zoon van Teun 505. Gefokt uit een stermerrie van de hengst Tjalle 454. De fokker M. Hendriksen uit Lunteren, de eigenaren H en F van Rossum in Marenkessel. Nogmaals, even samenvatten de afstamming. Teun 505, dan Tjalle 454 en Pier 448. Deze tweede bezichtiging keek u naar hengst nummer 131, de zoon van Teun 505 maal Tjalle 454. Binnenkomst van hengst nummer 184 nu.
184 opgesteld in de keuringsbaan, nummer 184. 184, 184, 184. Tesse van Panhuis. Hengst geboren op 1 april 2022. Treft hier ook een zoon van Hengst, Teun 505. Een stermerrie van Maurits 437. Fokker TTJ Wijma in Jistum. In bezit van AP Pot in Voorthuizen en veebedrijf SJ Kat BV Egmond aan de Hoef. Teun 505, dan Maurits 437 en Dries 421. U zag de presentatie van nummer 184, de zoon van Teun 505, maal Maurits 437. Entree van nummer 164. Hengsten zijn zoveel mogelijk ingedeeld per vaderdier, zodat de nummers wat door elkaar lopen. Maar dat geeft een mooi beeld van de fokkernij van de betreffende vaderdieren. #164 dus, nummer 164.
Nummer 164, die nummer 164, le nummer 164, Stefan Vilthus. Hengst geboren op 23 mei in 2021. Ook een zoon van Teun 505. Uit een sterpreferente mengeling van Dries 421. Fokker-eigenaar Wijnstra in Marsum. Teun 505, dan Dries 421 en Tjelk 328. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image. She prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind souls. She tries to cover up her pain. Cut her woes away. This cover girls don't cry after the face is gone. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world could change its heart. No scars, still you're beautiful. The stars are beautiful. De nummer 164 verlaat de baan. Was van Teun 505 maal Dries 421. 186 komt binnen. She has dreams to be and then be so she's starving, you know, cover girls eat nothing. She says beauty is pain and there's beauty in everything. What's a little bit of hunger? I can go a little while longer. She fades away. She don't see her perfect. She don't understand she's worth it. All that beauty goes deeper than the surface. Oh, so to all the girls that's hurting, let me be your mirror. Help you see a little bit clearer. The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world could change its heart. No scars, still you're beautiful. The stars are Dames nummer 186. 186 in de tweede bezichtiging. De hengst Toon van de Hanebos. Is van 12 april 2022. Is een aankomeling eveneens van Teun 505. De model Triple A-merrie van Johannes 484.
Gefokt bij JMJ Wiersma Bos in Nieuwebrug. Eigenaar T. de Boer uit Sint-Johannes-Scha. Teun 505, dan Johannes 484 en Norbert 444. U zag de tweede bezichtiging van Cadellers nummer 186. ...186 was van Teun 505, man Johannes 484. Volgend alweer binnen, nummer 276. Cadellers nummer 276 dus. De
Nummer 276, die nummer 276, 276, de hengst Tinus van Hameren, is van 1 februari 2022 en als vader Beent 517. Moeder en sterpreferente Mary van Lodewijk 431, fokker-eigenaar HAT Ozinga Timmermans uit Vrouwenparochie. Beent 517, Lodewijk 5431 en Jasper 366. Tilted stage, the role you made me play. The fool, no, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. It's cool, no, I don't like you. It's mine, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. The world moves on another day, another drama, but not for me, not for me. You know me, not with them. I'm a mess, please don't know that against me. I'm a girl with a temper and heat. I know it can be crazy, but I'm not just a fuck up. I'm the fuck up you need. I don't hear nobody when you focus on me. Perfectly imperfect, yeah, but you see. Tell me you see, 'cause I know you can be louder. Don't leave, shut your mind off and let your heart breathe. You don't need to be worried. I may not ever get my shit together, but ain't nobody gonna love you better. Don't go, what we have here is irreplaceable. No, I won't trade this for nothing. I may not ever get my shit together, but ain't nobody gonna love you better than me. Love you better than me. Full of people, with you I don't see anybody else. Dat was nummer 276. De Beent 517 maal Lodewijk 431. Nummer 277 nu. En dan zo weer de laatste uit groep 10. Perfectly imperfect, yeah, baby, that's us. Baby, that's us. 'Cause I know that you can make me louder. Don't leave, shut your mind off and let your heart breathe. You don't need to be worried. I may not ever get my shit together, but ain't nobody gonna love you better. Don't go, what we have here is irreplaceable. No, I won't trade this for nothing. I may not ever get my shit together, but ain't nobody gonna love you better. Sitting in the living room, you look at me, I stare at you, see the doubt. Tweede bezichtiging van de nummer 277.
277, 277, 277, 277. Uwe van de Spronkedam is geboren op 22 februari in het jaar 2022. Ook van Beent 517. Uit de merrie, sterk A-merrie van Johannes 484. En de voogdij van U Tjetsma in Harkema. En eigendom van de familie Aange Okkema in Siegerswoude. Beent 517, dan Johannes 484 en dan Beert 411. Cigarettes in your Fendi coat, even though we don't even smoke. Always changing your access codes. Yeah, I can tell you no one knew. Yeah, you've been acting so conspicuous. You flip it on me, say I did too much. You moving different when we making love. Baby, tell me, keep switching your alibi. Stuttering when you reply. You can't even look me in the eye. I can tell I know you're lying. 'Cause you've been acting so conspicuous. You flip it on me, say I think too much. We're moving different while we're making love. So baby, tell me. Ja, dat waren ze, de laatste in deze groep 10, de nummer 277. En u gaf alweer een mooi applaus tijdens de presentatie. De hele groep gaat binnenkomen met een spannend muziekje. En zo dadelijk de uitslag van groep 10. En daarna hebben we de huldiging van de heksen die worden aangewezen voor de voorrijdagen. Uit de groepen 9 en 10. En dan hebben we weer de hulp nodig van de fokkers en eigenaren. Die worden zo dadelijk binnen verwacht.
Hengstenkeuringscommissie is eruit. Ze gaan richting de tafels. Zo dadelijk de aanslag van groep 10 met aansluitende huldiging van de aangewezen hengsten voor de voorrijdagen. Het tweede groepje, ik begin met nummer 175. Paard wat iets edeler is en hoofd zou mogen zijn, heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk, heeft een lang kruis, ietsje hellend. Paard heeft een iets volle voorknie. Het paard is ook wat licht sabelbenig. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een sterk achterbeen. Hij wordt meegenomen naar de voorrijdagen. Nummer 131 heeft een voldoende edelhoofd, zal wat meer neklengte mogen hebben. Heeft een voldoende lange hals met iets onderhals. Schouder is ietsje steil en wel een lang schouder. In de bovenlijn is het paard sterk. Kruis heeft voldoende lengte en ook goed van ligging. Het paard is ook licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim, zou iets meer door mogen treden. In draf is hij voldoende opwaarts, zou hij heeft hij ook het achterbeen, nee, mag hij wat meer souplesse hebben. In de stap is hij wat kwetsbaar. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 184 heeft een voldoende edelhoofd, ook een voldoende lange hals, ietsje zwaar, wat diep bij de borst. Goede schouderligging, in de bovenlijn is het paard voldoende sterk, is wat strak op zijn lendenpartij, zou wat correcter in de voorbindstand mogen zijn. De stap is voldoende ruim, in draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij een goed voorbeengebruik, maar hij zou achter iets meer mogen doortreden. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 164. Paard wat voldoende edel in het hoofd is, ietsje zwaar in zijn kaken. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Ook voldoende sterk in die bovenlijn. De lenden zijn wat strak. Heeft een lang kruis. Ook een lang voorbeen. Paard wat voldoende ruim stapt. Ook goed door zijn lijf stapt. In draf is hij opwaarts. Heeft hij goed achterbeengebruik. Gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 186, het hoofd zal wat edeler mogen zijn. Het paard heeft een lange verticale hals, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Het paard is hoogbenig, heeft ook voldoende kwaliteit in het beenwerk. Het paard is wat koehakkig, de stap is ruim en ook goed door zijn lijf gestapt. In draf komt hij voldoende te dragen, gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 276. Paard zal wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft ook een voldoende lange hals. Is wat neerwaarts gebouwd. Heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Paard zal iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim en ook voldoende krachtig. En in draf is hij opwaarts. Heeft hij een goed achterbeengebruik. Is een sterke donder, die gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 277. Een paard wat voldoende edel in het hoofd is, ietsje zwaar in die hals, komt wat diep uit de borst. Schouder is ietsje steil, de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Ook het kruis is wel voldoende van lengte, ietsje hellend. Ook een paard zal iets meer voorbeenlengte mogen hebben, maar een paard wat heel makkelijk stapt, krachtig en ruim. In draf heeft hij heel veel ruimte en ook heel veel kracht, goed achterbeengebruik. Gaat ook mee naar de voorrijdagen.
Ja, uit groep 10, dames en heren, naar de vorige dagen nummer 175, 164, 186, 276 en 277. Ze keren terug, worden zwaarlijk opgesteld. Dan komen we bij de twee hengsten uit groep 9, de nummers 127 en 272. Fokkers, eigenaren, de hengsten die doorgaan naar de vorige dagen. Kom erbij, het is uw moment. Nou mensen, kunnen ze nog een keer goed bekijken. Dit zijn ze dan. 2 mitsen nog. Goed spermaonderzoek. En de veterinaire keuring direct na de tweede bezichtiging. Dan gaat het licht op groen voor de voorrijdagen. De eerste voorrijdag is alweer gepland voor juni van dit jaar. Prachtige collectie hengsten opgesteld, dames en heren. Zodat ik graag fokkers-eigenaren daarbij. Ik zie de Linde dames Diana Horsma, Lantinga, Wilma Rijngaal binnenkomen. Onze waarnemend penningmeester Evert Visser gaat de bloemen uitreiken. Ja, gaan wij weer staan, zou ik zeggen. En dan beginnen we met de huldiging. Hengst nummer 127, variant Antje B, is van Johannes 484, maal Beert 411. Fokt door J. Peters, Hogeloon. Eigenaren T. Zwane in Helmond en NJL van de Korput uit Best. Nummer 127. En dan nummer 272, Quim SR, zoon van Bastiaan 510, maal Challe 454. En Shea Ruiter neemt reeds de fokker echt naar Johan Veenstra en Westie Telling uit Semarren. Zijn onze waarnemend penningmeester Evert Visser, vertegenwoordigt het bestuur bij de huldiging. En huldiging natuurlijk ook van de hengstenkeuring commissieleden. 175, Tjalf Ane Ruig van Waanzicht, een zoon van Teun 505, verder ben ik van Beert 411, fokker, eigenaar F.N. Wolfswinkel, Vlieland. Dan gaan we richting nummer 164. Stef van Vilthuis. Eveneens een nakomeling van Teun 505. Ademenie van Dries 421. Fokkers eigenaar familie Vijnstra in Marsum.
Volgende hengst nummer 186, Toon van de Hanebos, vader Teun 505. Dan Johannes 484, fok bij JMJ Wiersma Bos in Nieuwebrug, eigenaar T. de Boer, Sint Johannes Gaan. Dan zijn we bij nummer 276, Tinus van Hameren, zoon van Beent 517, en de merrie van Lodewijk 431, fokker naar HAT Ozinga Timmermans uit Vrouwen Parochie. En de laatste hengst in dit rijtje, nummer 277, Uwe van de Spokendam. Beent 517, maal Johannes 484, gefokt door U. Tjeertsma, Harkema en eigenarenfamilie Hageokkema, Siegerswoude. Nou, nog even mooie plaatjes van onze fotografen. 9 gezichten, dames en heren. Ah, mooi. Komt nog weer een stukje emotie bij kijken hier bij de huldiging. Weer een stukje verder richting de voorrijdagen. In de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek worden de geselecteerde hengsten uitgenodigd voor een drietal voorrijdagen waarbij ze onder het zadel gepresenteerd worden, door de hengstencommissie nog eens beoordeeld worden. De presentatie onder het zadel komt dichter bij het gebruiksdoel dan een presentatie aan de hand, alvast in de kooi. De eerste voorrijdag dus staat gepland in juni. Nogmaals, 2 mitsen, goed spermaonderzoek en de veterinaire keuring. Uitslag hiervan volgt maandag. Nou mensen, proficiat, top, de bloem in de hand, blije gezichten. En dan gaan we de hengsten nog even in beweging zetten. Dan gaan we door met groep nummer 11. Daar komen ze. Het moet toch een machtig moment zijn als je als fokker eigenaar binnen mag komen. Met die bos bloemen in de hand. Emotie en fokkernij. Het hoort bij elkaar. Erachter. Mensen, de vrijdag van de hengstenkeuring is ook de dag van de clinics. In allerlei zalen van het WTC Hotel zijn er allerlei clinics. Zaal 1 bijvoorbeeld om 10 uur. Sander Putman aan het woord, lid van de KNVS Fokkerijraad over fok- en selectiebeleid. Zaal 3 in het Duits Zucht- und Selektionspolitiek met Jeroen Ludema, ook KNVS Fokkerijraadslid. In zaal 2 in het Engels Breeding and Selection Policy met de KNVS Fokkerijraadlid Esther Liano. En de clinics in de piste beginnen vanmiddag. Nou, het loopt weer gesmeerd. We zitten zelfs 5 minuutjes voor op het denkschema. Mooi. Zo dadelijk de presentatie van groep 11.
Groep 11 nu en beginnen met hengstnummer 279. Opgesteld voor de hengstgeuring commissie nummer 279 dus. Nummer 279, die nummer 279, de nummer 279. Johnny van de Busterwijn. Geboren op 6 maart 2022. Ook een zoon van de band 517. Aan de merrie een ster triple A-merrie van Reinder 452. Hengst is gefokt en in eigendom van I. Hoekstra in Surhuizen. Band 517, dan Reinder 452 en Fijnsen 293. Dat was nummer 279. Zo'n van band 517 maal Reinder 452. 117 maakt zijn opwachting in de keuringsbaan.
Dames en heren, presentatie van hengst nummer 117. 117 in de arena 117. Et maintenant le numéro 117, Terre Aillé. Is van 2 april 2022, een zoon van Timen 503, uit de merrie van Monte 378. Onder is Minke van Detrum, ster, preferent prestatie. Hengst werd gefokt door A. Jelsma in Tenje, Tom Vinnema uit Tuttelgeest, eigenaar. Timen 503, Monte 378 en dan Oepke 266. Zo hengst nummer 117 in deze tweede bezichtiging. Zoon van Timen 503 uit de menu van Monte 378.
Wij vervolgen, dames en heren, met catalogus nummer 227. Alle informatie over deze hengst vindt u in de catalogus onder nummer 227. Nummer 227. Nummer 227, de nummer 227. Nummer 227. Tomke van de Wiegerie. Hengst is van 20 maart 2022. Zoon van Tiede 501. Met een ster sport, dubbele aanmerking van hengst Torben 466. De fokkers B.E. van de Veer en W. Flapper, Artijnje, Germaarse Bauma, Aldeborn, eigenaar. Dus Tiede 501, dan Torben 466 en Riemke 321. Nummer 227 mag geen stap overgaan. Het paard is niet een rat. Doorwezen dus naar de nakeuring, catalogus nummer 227, nakeuring. Volgende kant binnen.
started out down a dirty road. Started out all alone. Binnenkomst van het catalogus nummer 293. As across the hill and the town lit up, the world got still. I'm learning to fly, but I ain't got wings. Coming down is the hardest thing. Well, the good old days may not return. 293 nu, number 293. 293, 293, Tjerno van stal Charmé. Geboren op 21 juni in het jaar 2022. Wint 517, de vader. Moeder een stermerrie van Arjen 417. Fokkers Peter en Nienke van der Oest, Herbarium. En de eigenaar familie Ange Okkema, Siegerswoude. Wint 517, dan Arjan 417 en dan Jasper 366. Some say life will beat you down and break your heart, steal your crown. So it started out for God knows where. I guess I'll know when I get there. I'm learning to fly around the clouds. What goes up must come down. Learning to fly, but I ain't got wings. Coming down is the hardest thing. I'm learning to fly around the clouds. But what goes up must come down. I'm learning to fly. I'm learning to fly. Zachte presentatie van nummer 293, de Leent 517 maal Arjen 417. Binnenkomst van nummer 297 nu.
297 in de keuringsbaan. Nummer 297, 297, 297. Penne is de naam. Dat is een hengst van 11 mei in het jaar 2021. Een zoon van Wiemer 461. Met een veuleboekmerrie van Wietse 462. Gefokt bij Ronald Graveland in Hattem. En eigendom van Savannah Hansma uit Lippenharzen. Wiemer 461, dan Wietse 462 en Olaf 315. Ook op het scherm alle vakwaardes weer te lezen. De merriestand waar de hengst uit voortkomen, de stokmaat, compleet beeld. Dat vind je natuurlijk ook in de catalogus. Daar alle achtergrondinformatie. Je schuimt de straten af en volgt het dievenspoor. Met schooiers en soldaten, hun petten op een oor. Je tilt je rokken op en lacht naar iedere man die in het donker wel durft, wat overdag niet kan. En bij nacht in de kroegen hier gaat je naam in het rond bij het blond schuimend bier. Ik ken ze één voor één, de heren van fatsoen. Ik zal ze nooit vergeten, zoals ze jou wel doen. Hoe vaak heb jij zo'n kop, bezopen, stom en geil, niet aan je borst gedrukt, je lijf nat van zijn kwijl. En bij nacht in de kroegen hier gaat je naam in het rond bij het blond schuimend bier. Malle babbe, kom hier, lekker zit, malle meid, lekker dier van plezier. Malle babbe is rond, malle babbe is blond, een zoen op je mond, malle babbe, je lekkere kont. En jij moet achteraan, in het donker ergens staan, zoals het hoort. Dat was nummer 297, een zoon van Wiemer 461, maal een merrie van Wietse 462. Vervolgens 323. Maar eens dan komt de dag, dan luiden ze de klok. Dan draag jij witte bloemen en linten aan je rok. Wanneer we met elkaar gearmd de kerk uitgaan, wat zullen ze dan kijken, daar denk ik altijd aan. Als bij nacht in de kroegen hier ik je naam weer hoor bij het blond schuimend bier. I was gone
Tweede bezichtiging van hengst nummer 323. 323, 323, Tarzan uit de Grachten. Geboren op 23 februari 2022 als zoon van Tjebbe 500, een sterrenmerrie van Alwin 469. Fokker MHA Schothorst uit Soest, eigenaar J. Klengstra in Groningen. Tjebbe 500, dan Alwin 469 en Standard 447. Het was 3-2-3, zoon van Tjebbe 500, maar Alwin 469. Die maakt plaats voor de laatste hengster deze groep, nummer 282.
Catalogus nummer 282 in de tweede bezichtiging. Nummer 282, 282, 282, Upke KDG. Hekstand 3 juni 2022. Vader Beent 517. De moeder Vreudeboekmerrie van Torben 466. Gefokt bij J. de Goede, Warder. Eigenarenfamilie Age Okkema, Siegers Woude. Beent 517, Torben 466 en daarachter Velle 422. Laatste uit groep 11. I see you calling. I didn't wanna leave you like that. It's 5 in the morning. Yeah. 100 on the dash. 'Cause my wheels are rolling. I'm taking my foot off the gas. Ending to one night. See the end of the line. Staring deep in your eyes. Dancing on the edge, trying to take it too far. Messing with my head, how I mess with your heart. If you wake up in your bed, alone in the dark, I'm sorry. Gotta leave before you love me. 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 When you leave the party behind, don't care if they notice. Yeah, no, I'll just catch a ride. I'd rather be lonely, wrapped around your body too tight. Yeah, I'm the type to get naked, won't give my heart a full break it. 'Cause I'm just gonna be staying. Dancing on the edge, trying to take it too far. Messing with my head, how I mess with your heart. If you wake up in your bed, alone in the dark, I'm sorry. Gotta leave before you love me. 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 Dancing on the edge, take it too far. Messing with my head, mess with your heart. Sorry. Alone in the dark, I'm sorry. Mooi hè, hoor je
direct die spannende muziek die weer aangeeft dat er zo dadelijk weer een selectiemoment is. Hengsten keren nog 1 keer terug. Welke mogen er door? Voor welke hengsten gaat het boek vallen? Mooi planningprogramma op deze vrijdag van de hengstenkeuring KFPS. In de zalen 1, 2 en 3 clinics in het Nederlands, in het Duits en in het Engels. Het is nou om 10 uur begonnen. Commissie bestaande uit Ellen van Gastel, Kortkemsta, voorzitter Piet Bersma. Kijk er nog één keer naar de groep. In dit geval alweer de 11e groep, tweede bezichtiging. Eerste bezichtiging in Harig, dames en heren, zich zo'n 300 hengsten laten zien. In totaal zijn er zo'n 110 hengsten die zich na die eerste bezichtiging op mochten presenteren in deze tweede bezichtiging. Gisteren 8 groepen en vandaag eveneens 8 groepen. Dames en heren, gisteren werden 33 hengsten doorverwezen naar de vorige dagen. Vanmorgen alweer 7. Aantal staan dus op 40 hengsten op dit moment. Uitslag van deze groep. Nummer 279. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Die wat diep uit de borst komt. Schouder is ietsje stijl. In de rug zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. En ook goed van ligging. Ook iets meer voorbeeldlengte zouden we graag willen zien. Maar een paard wat ruim stapt, ook gemakkelijk door zijn lijf stapt. Ja, in draf is het opwaarts, heeft hij een heel sterk achterbeen en heel veel zweefmoment. Hij gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 117.
paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een voldoende lange hals, mist daar een beetje neklengte. Schouderlichter is ietsje stijl, in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte en ook van ligging. Het paard is wat hol in het voorbeen. En is ook licht zadelbenig. In stap zou je meer ruimte moeten maken en ook makkelijk meer zijn lijf moeten gebruiken. In draf maakt hij wel front, maar mag je meer lichaamsgebruik hebben en het achterbeen meer onder het lichaam plaatsen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 293, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is wat zwaar in zijn kaken, heeft wel een lange hals die ook iets diep uit de borst komt. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Hij komt zo wat op tafel. Hij heeft een kruis die voldoende van lengte is, ietsje hellend. Zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het paard wat makkelijk stapt, ruim stapt en in draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Dus gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 297, een paard met een edel hoofd. Zou iets meer nek mogen hebben, heeft een voldoende lange hals. Schouder is schuin en ook goed van ligging. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk, ook voldoende aangesloten. De lendenpartij is misschien ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is voldoende ruim. In draf heeft hij af en toe wat moeite met de takt, ook vandaar dat hij ook niet meegaat naar de voorrijdagen. Nummer 323, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt, voldoende sterk in de bovenlijn, de lendenpartij is ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Heeft ook een voldoende lang voorbeen. In stap is het paard ruim en stapt hij goed door zijn lijf. In draf blijft hij wat neerwaarts en dan mag hij meer tot dragen. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 282, paard wat voldoende edel in het hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. Is wat gerekt in het middenstuk. Het paard zou wat correcter in het beenwerk mogen zijn. De stap is voldoende ruim. In draf blijft hij wat op de voorhand. Zou iets meer te dragen mogen komen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Tot zover de uitslag van groep 11. Uitgenodigd om zich te presenteren bij de voorrijdagen worden de nummers 279 en 293. Dus nummer 279 en 293. Fokkers-eigenaren achter deze twee hengsten gaan we straks huldigen na de bekendmaking van groep 12. Daarmee gaan we het programma vervolgen op deze mooie vrijdag, tweede dag van de KFPS Hengstenkeuring in 2025. Binnenkomst van de eerste in groep 12. We beginnen met nummer 169.
In de tweede bezegging de presentatie van hengstnummer 169. Nummer 169, 169, 169, Thijs van het Hermanen. Hengst geboren op 6 mei 2022 als zoon van Tide 501. En een sterpreferente dubbel aanmerking van Dortsen 420. Weer Lucius in Schijndel, Fokker. Eigenaar familie Agen Akkema in Siegerswoude. Even samenvatten, de afstamming Tide 501, Dortsen 420 en Volken 353. Kijken naar nummer 169, Tide 501, gecombineerd met de Dortsen 420. We zien binnenkomen nummer 102. Presentatie van nummer 102.
102 Victory van Dynamis. Geboren op 30 april 2022. De vader Teun 505. Moeder een sterk dubbele aanmerrie van Ulbe 390. Fokkerseigenaar H&M Maurice in Waddenooien. Teun 505, dan Ulbe 390 en Gerlof 294. Kijk je naar nummer 102, de zoon van Teun 505 maal Ulbert 390. Binnenkomst van nummer 182. Touch me.
Keuring van hengstnummer 182, 182, 182, TQV van de Wietwei. Hengst van 30 mei 2022 treft hier een zoon van de hengst Tide 501 en het model dubbel A-merrie van Epke 474. Fokker-eigenaar R.H. Veenstra in Surhuizen. Tide 501, daarachter Epke 474 en Jerke 434. Ook hier klonk er weer applaus op bij de presentatie van hengstnummer 182, de zoon van Tide 501 maal Epke 474. Door met nummer 216. Mensen, wat loopt het mooi, keurig op tijd, perfect.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 216. Number 216. Die nummer 216. De nummer 216. De hengst Topper van het Hoge Mijnen kwam ter wereld op 30 april 2022 als zoon van Wander 512 en een sterk aanmerrie van de hengst Heinke 482. Gefokt door S. Heijink Wiedens uit Vragender. Eigenaren Zoeterij Friese Visser in Drachten, MCL Veuring Hengelo. Wander 512, dan Heinke 482 en Rindux 406. Ja, tot zover de tweede bezichtiging van nummer 216, de zoon van Wander 512 maal Heinke 482. Binnenkomst van nummer 249. Laughing as I bleed, disturb me.
In deze tweede bezichtiging hengst nummer 249, catalogus nummer 249. Next stallion number 249, in eerste hengst nummer 249, les talons suivants, en de nummer 249, Tamme van Bartlehem. Is van 15 mei 2022 een zoon van Wander 512 uit een sterrenmerrie van Jasper 366. Fokker D. Visser de Vries en U. Visser in Wijns. Eigenaren Opfok en Handelstal T.J. Bauma te Kappelen. Dus Wander 512, dan Jasper 366 en Karst 362. Was de presentatie van nummer 249, de zoon van Wander 512, al Jasper 366. En die maakt plaats voor de nummer 202. Dat is wel meteen de laatste hengst in deze groep 12, want catalogus nummer 225 werd zo even door de ringmeester afgemeld. Dus 225 zal niet verschijnen
Nummer 202, laatste uit groep 12 in de keuringsbaan. Presentatie van nummer 202. Nummer 202, 202, Thunder van de Warande. Hengst van 12 maart 2022, zoon van Wander 512. De stamboekmerrie van Vonger 478. Gefokt door Aniek Verbeke Saai in Sint-Kruis Winkel. Eigenaar Stoeterij Friese Visser in Drachten, MCL Veuring in Hengelo. Wander 512, dan Vonger 478. En daarachter Andries 415. Langste hengst nummer 202 was dit van Wander 512 maal Vonger 478. Hele groep 12 keer terug. Ga naar de bekendmaking. Welke hengsten mogen richting de voorrijdagen. En direct na de bekendmaking hebben we de huldiging van de aangewezen hengst uit groep 11 en 12 met fokkers en eigenaar.
Ja, nog even genieten van deze groep tweede bezigde hengsten. Misschien nog een keer melden. 11:15 wisseling van de wacht in het WTC Hotel. Zaal 1 weer een interessante clinic in het Nederlands. In zaal 2 in het Engels en in zaal 3 in het Duits. Allerlei interessante dingen komen aan bod bij de clinics op de vrijdag van de hengstenkeuring van het KFPS. De uitslag. Nummer 169. Paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Schouders zitten goed in, heeft veel schoft wat mooi doorloopt in zijn rug. Het kruis is ietsje hellend. Paard wat hard en droge beenwerk heeft, is ietsje stijl gekomen aan het voorbeen. In de stap zou je ietsje ruimer mogen. In de draf heeft hij wat een hoog tempo, maar is hij wel goed gedragen. Paard gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 102, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals, een goede schouderligging, een voldoende sterke bovenlijn. De lendenpartij zou iets meer aangesloten kunnen zijn. Het kruis is wat hellend, heeft een lang voorbeen, wat iets correcter gesteld mag zijn. De stap is voldoende ruim, in draf is hij voldoende opwaarts. Maar de beweging van de afloop van het voorbeen zou correcter moeten zijn. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. 182, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals, veel rastype, een schuinschouder en goede bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft ook een lang voorbeen. En, links zou iets correcter in de voorbeenstand mogen. De stap is het probleem met het paard. Hij is kwetsbaar en is wat kort lang. In draf is hij opwaarts, heeft hij goed achterbeengebruik. Ook veel zweefmoment. Maar vanwege de stap gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 216. Dat is ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt, wat zwaar is. In de bovenlijn zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim en taktmatig. In draf blijft hij op de voorhand, heeft hij wat een hoog ritme. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 249, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft wat een zware hals die wat diep uit de borst komt. Schouder ligt er wel voldoende in. In de rug zou het paard wat sterker mogen zijn. Vooral de lendenaansluiting zou wat sterker mogen zijn. Kruis is wel lang, maar erg hellend. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen.
In de stap heeft hij wat moeite met tact. In draf is hij wat op de voorhand, mag hij meer het achterbeen onderbrengen. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 202 is een paard wat voldoende edelhoofd heeft, ietsje zwaar in zijn kaken. De hals is voldoende veel lengte, komt wat diep uit de borst. Heeft ook een goede schoft die goed doorloopt in de rug. In de lendenpartij is hij wat strak, kruis is goed van lengte. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het achterbeen zou wat meer kwaliteit mogen uitstralen. In de stap is hij voldoende ruim. In draf blijft hij wat duwend en op de voorhand. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 169, dames en heren, wordt uitgenodigd zich te presenteren deze zomer tijdens de voorrijdagen. We gaan huldigen uit de groepen 11 en 12 3 hengsten. Nummer 279, 293 en 169. Fokkers, eigenaren, graag zo dadelijk in de baan. Ja, en dan komen ze dan, de 3 hengsten, doorgewezen richting de voorrijdagen. De nummers 279, 293 en 169. Gisteren 33 hengsten naar de voorrijdagen. En nu vandaag zitten we op 10. Onze linkerdames komen alweer binnen. Jana Horsma, dat ding gaan we maar rijden gaan. Fokkers, eigenaren komen erbij. Dan gaan we naar de huldiging van deze 3 hengsten. Monique Amico en Alice Boy komen aan om de hulde te brengen. Monique en Alice maanden al aan het werk om alles tip-top voor elkaar te krijgen. We hebben nu even de eer dat de bestuursleden druk zijn met andere activiteiten op dit moment om een bloemenhulde te brengen. Ja, daar is Monique Amico, daar is Alice Boy. Felicitaties ook van de Hengstenkeuring Commissie. Nummer 279, dames en heren, Channing van de Pusterwij van de Wind 517 maal Render 452. Fokker-eigenaar die Hoekstra Surhuizen. Dan nummer 293, Chardo van Stal Charmey. Ook zoon van de
Band 517 uit de merrie van Arjen 417, Peter en Nienke van der Oest in Herbarium de Fokkers, Mini Agalkema Sierswoude, eigenaren. En catalogus nummer 169, Thijs van het Hermalen van Tiede 501 maal Dortsen 420, gefokt bij W. Lucius in Schijndel en ook in bezit van de Mini Age Akkema Siegerswoude. Uitgereikt dit keer de bloemen door Monique Amico en Alice Boy. Dames die, ik zei het, maanden van tevoren al begonnen zijn met het voorbereiden van deze KVS hengstenkeuring. Dat tot nu toe fantastisch. Nou, mooi beeld. 3 hengsten daar, een ronde verder. Het spermaonderzoek moet natuurlijk nog plaatsvinden en de hengsten worden direct na deze tweede bezichtiging veterinair gekeurd. Maandag komt daarvan de uitslag. We kunnen dat allemaal navolgen via de site van het KFPS. Foto's gemaakt. Dan gaan we de hengsten nog één keer in beweging zetten, dames en heren. Al een lange weg achter de rug. Komt allemaal met de eerste bezichtiging in Harief. Hier de tweede bezichtiging in het WTC Expo in Leeuwarden. En nu op weg naar de voorrijdag. Fokkers-eigenaren Proficiat. Overigens, het KFPS en Omroep Friesland werken al het jaar op een zeer prettige manier samen. Het is namelijk de 14e keer dat de hengstenkeuring live wordt uitgezonden. We kunnen wel stellen dat het evenement mede door Omroep Friesland is uitgegroeid tot wat het nu is. Met meer dan 25.000 bezoekers hier in Leeuwarden en meer dan 100.000 mensen die wereldwijd meekijken. We gaan beginnen. Groep 13. Tweede bezichtiging. Catalogus nummer 312 wordt zo dadelijk hier opgesteld in de keuringsbaan. Eerste uit de 13e groep, tweede bezichtiging, hengsten. ...312 krijgt u zo dadelijk ook weer alle achtergrondinformatie op het beeld te zien. Daar is het al. 312, 312, 312, Tobias van Zweeg, geboren op 9 april 2022, een zoon van Detmer 519, uit een sterrenmerrie van Marcus 491, gefokt bij El Postma, uit Borrenzwaag, eigenaren T. de Boer, Sint-Johannesga en El Hoekstra in Oosterzee. Dus Detmer 519, dan Marcus 491 en dan Volkert 353.
En in het WTC Hotel, dames en heren, nog allerlei clinics gaande, georganiseerd door het team van Jong KFPS. Mooi dat zij zich ook inzetten allerlei interessante items aan te snijden. Vanuit het Jong KFPS hebben we natuurlijk weer mensen voor de toekomst. Mooi dat ze dit doen. Ja, u kijkt naar de nummer 312, de Detmer 519 maal Marcus 491. Binnenkomst van nummer 246. 246 nu. Volgende hengst vindt u in de catalogus omschreven onder nummer 246. Catalogus nummer 246. Nummer 246. Die nummer 246. 246. Tub van Stal Vrolijk. Geboren op 4 februari 2022. Als zoon van hengsten Auwert 514. Fokt en een stermerrie van Jasper 366. Fokker en eigenaar JJA Vrolijk uit Ommeren. Dan gaan we samenvatten Auwert 514, dan Jasper 366 en Heinze 354.
En dat was nummer 246. Auwert 514 en dan Jasper 366. Binnenkomst nu van nummer 296. In de keuringsbaan nummer 296, nummer 296, nummer 296, de nummer 296, Trinus van Deelzicht. Hengst geboren op 30 mei 2022 als zoon van Detmer 519. Moeder en stermerrie van hengst Jurre 495. Fokkers eigenaren H. van der Hoek en R. Seidsma in Terband. Detmer 519, daarachter Jurre 495 en dan Torben 466.
zag de presentatie van nummer 296, zoon van Detmar 519 maal Jurre 495. Die maakt plaats voor nummer 305. Hengst nummer 305 in de tweede bezichtiging. 305, 305, Giuliani van Zweeg. Hengst van 16 mei 2022. Vader eveneens Detmer 519. Moeder een stermerrie van Harts 425. Gefokt bij El Postma, Born Zwaag. Eigenaren Teneboer uit Sint-Johannesga en El Hoekstra, Oosterzee. Detmer 519 van het bloed van Harts 425 en Leffert 306. Sometimes I tend to lose myself out here on my own.
Als de tweede bezichtiging van catalogus nummer 305, zoon van Detmer 519 maal Hartse 425. Door met hengst nummer 248. Presentatie van hengst nummer 248 nu. Nummer 248 in de keuringsbaan. Next to go number 248. De eerste hengst die nummer 248. Le talon suivant en de nummer 248. Teken van Dijkstra Staten. Geboren op 19 maart 2022. Treft een zoon van hengst Auwert 514. Een stermerrie van Omer 493, gefokt door D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berdicum. En dat zijn ook nog de eigenaren samen met de familie Valmer in Lunteren. Kortom, in afstamming Auwert 514, Omer 493 en Pier 448.
Zorghengst nummer 248, zoon van Auwert 514 van Ommer 493. Binnenkomst van hengst nummer 307. Opgesteld hengst nummer 307. Next stallion nummer 307. 307 Croissant Unicum M. Geboren op 26 mei 2022. Zoon van Tetmer 519. Uit een stamboekmerrie van Nane 492. Fokker, eigenaar T. Nota uit Sint-Nicolaasga. Tetmer 519, dan Nane 492 en Andries 415.
was hengst nummer 307, zoon van Detmer 519 maal Nane 492. Laatste komt mee naar deze ronde, nummer 258. Voor de hengstkeuringscommissie ziet u hengst nummer 258 opgesteld staan, nummer 258. Nummer 258 in de arena, in nummer 258, de nummer 258, Tim van HMV. Hengst ter wereld gekomen op 31 mei in het jaar 2022, als zijnde een zoon van Auwert 514. Moeder is model AA van Alwin 469, fokt bij Vriesenstal van HMV in Olst en de eigenaar JJA Vrolijk in Ommeren. Dus Auwert 514, dan Alwin 469 en dan hengst Lodewijk 431.
Dan zou je de laatste uit deze 13e groep hengsten, nummer 258, de zoon van Auwert 514 maal Alwin 469. En daar komen ze alweer aan. Spannende muziek erachter van het team van Koopmans vanuit Eden. En zo dadelijk de beslissing van de hengstenkeuringscommissie aangaande de tweede bezichtiging hengsten van groep nummer 13. En dames en heren, bij het clinicprogramma beginnen we de nieuwe clinics in zaal 1. Kunt u luisteren naar Popke van der Meulen, KNVS-inspecteur, heeft het over het beoordelen van het Friese paard. In zaal 2 in het Engels Action Time Training, Move to Your Next Level. Dat met Jenny Veenstra. En in zaal 3 richtiges dressuurtraining, waar een Friesenpferd und Rehabilitation bij Verletzungen met Stephanie Dietrich. Maar wij gaan hier live over naar de piste. Daar staat Piet Bersma en hij gaat de uitslag bekendmaken van groep nummer 13. Spannend, spannend, spannend. Nummer 312, een jeugdige hengst, ook een hengst met een edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is, goed schouderligging. In de rug zou je misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard wat makkelijk stapt en ook voldoende ruim stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook veel buiging in het spronggewricht. Gaat mee naar de voorrijdagen.
Nummer 246 is ook een paard met veel front. Een lange hals die goed geplaatst is, verticale hals. Schouder ligt er goed in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ook het voorbeen is voldoende van lengte. De stap is voldoende ruim, is hij wat onnatuurlijk in de beweging van het voorbeen. In draf heeft hij veel buiging, is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik, gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 296, een paard wat voldoende edel in het hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, schouder ligt er goed in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben en is wat onderstandig. Achterbeen is licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou wat meer activiteit mogen hebben. In draf is hij ook voldoende ruim, maar mag je meer te dragen, gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 305 heeft een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ook een lang schouder, schuin schouder, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen is wat onderstandig, het achterbeen is voldoende van kwaliteit. In stap is hij voldoende ruim, in draf is hij voldoende opwaarts, maar de bewegingsafloop van het voorbeen moet correcter zijn. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 248, een paard met een edelhoofd, heeft een lange hals die verticaal geplaatst is, goede schouderligging. Ook in de bovenlijn is het paard vloeiend en sterk. Het kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Heeft een voldoende kwaliteit in de benen. De stap is ruim en goed door het lichaam. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel buiging. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 307. Ook een paard met een, zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Ook wat meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder ligt er schuin in. Het schoft loopt mooi door in de rug. Het kruis is wat hellend, wel voldoende van lengte. Het paard is in stap ruim en zou daar iets actiever in mogen. In draf is hij ruim en komt hij te dragen. Het paard gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 258, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is wat steil in het schouder. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is wat hellend en ook voldoende van lengte. Het paard is wat licht hal in het voorbeen. In stap is hij voldoende ruim, maar zou daar iets meer tact in mogen hebben en hij schaatst wat van achteren. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar vanwege de stap van vandaag gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. En dat betekent dat weer 4 hengsten doorstromen richting de voorrijdagen. Dat zijn uit deze groep nummer 312, 246, 248 en 307. Hengsten worden tijdens de tweede bezetting aangewezen voor de voorrijdagen onder voorbehoud van een goed spermaonderzoek. En dat kan nog tot 15 mei aanstaande. Natuurlijk de veterinaire keuring direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. Uitslag hiervan volgt maandag 13 januari.
Dat kunt u vinden op de site van het KFPS, kfps.nl. Ja, en dan gaan we door met de volgende groep, groep nummer 14. De nummer 191 komt eraan. Uit groep 14 zien we hengst nummer 191. Ik denk dat we ook beelden weer bij krijgen, zo dadelijk op het grote scherm, verwacht ik. 191, 191, 191, de hengst Vision. Geboren op 5 maart 2022. Zoon van de hengst Boet 516 uit de stermerrie van Maurus 441. Gefokt bij K. Nielsen Soens, in eigendom van Frisones El Centenario de Mexico, Mexicaanse eigenaar van Vision. Boet 516, Maurus 441, dan Tieme 398. Just a simple life, a little more time for you and I.
Gepresenteerd werd hengst nummer 191, zoon van Boet 516, uit de merrie van Maurus 441. We gaan ietsje sneller binnenlaten, zie ik. Mooi, want we liepen 3 minuten achter op het schema en dat kunnen we niet hebben. Nummer 238 maakt zijn opwachting. 238. We gaan hem zo dadelijk verder aan u voorstellen. Ja, dan kijken we naar hengst nummer 238. 238. 238. Valentijn van de Benninger. Hengst van 25 maart 2022. Menne 496 is de vader. De moeder is een kroon dubbel A-merrie van hengst Dries 421. Hengst is gefokt en in bezit van C.A. de Boer uit Zwaagdijk. Dus Menne 496, dan Dries 421 en samen 381. U zag de nummer 238, zoon van Menne 496, al Dries 421. Binnenkomst dan nummer 201.
201 in de tweede bezichtiging. Nummer 201, nummer 201, 201, Gisse S.E. Ter wereld gekomen op 18 april 2022 als zoon van Boet 516 en een stermerrie van Alwin 469, fokker-eigenaar S. Elzinga uit Oudega. Boet 516, dan Alwin 469 en dan Sjoeke 453. Mooi hè, alle informatie nog over de hengsten op het scherm. Fokwaarde exterieur, beweging, verwantschappercentage, merriestam, stokmaat, afstamming, Boet 516, Alwin 469 en Sjouke 453. U zag nummer 201, de zoon van Boet 516, maal Alwin 469. Gaan we nu naar nummer 257. Zichting nummer 2 van catalogus nummer 257. Nummer 257. Next stallion nummer 257. Die nummer 257, le nummer 257. Teun van het Spek
is de naam. Teun is geboren op 9 juni 2022 als zoon van Hengste Fouke 520. En een ster dubbel A-merrie van Menne 496. Gefokt door GMA Kremers Van Zelderheide. Eigenaar JH van Manen Orkesteren. Fouke 520. Dan Menne 496 en Jasper 366. Was de presentatie van nummer 257, de zoon van Fouke 520 maal Menne 496. Binnenkomt nummer 316.
In de keuringsbaan de hengst omschreven in uw catalogus onder nummer 316. 316, 316, 316, 316. Tycoon Damben is geboren op 21 april 2022. Hij is een zoon van hengst Fouke 520. En een sterpreferente merrie van Lolke 371. Fokkers eigenaren, Nesseur et le propriétaire, Earl Levrison d'Amben, Ménétral de la France. Franse fokkers, Franse eigenaren van Tycoon d'Amben. Fouke 520, dan Lolke 371 en Jacob 302. Dat was nummer 316, zoon van Fouke 520, maal Lolke 371. We gaan door met nummer 319. I say I don't
Presentatie van hengst nummer 319. 319 opgesteld. 319, 319. Het was aan die staf. Vitus D. van Rijnwoude. Geboren op 15 april 2022. Betreft een zoon van Fouke 520. En een sterprestatie Merrie van de Hengst Dries 421. Gefokt door D. van Vliet in Arnhem. Eigenaren van Mane in Ede en aan Thomassen uit Lunteren. Fouke 520. Daarachter Dries 421 en Oldman 317. Kijk naar nummer 319, zoon van Fouke 520, maat Dries 421. Binnenkomst van nummer 198. Stealing time underneath the sycamore tree.
198 nu. 198 now. 198 jetzt. Et maintenant le numéro 198. Tines. En Tines is van 11 april 2022. Zoon van Poet 516. Met een stermerrie van Alwin 469. De fokker GLM van Zochel uit Berlicum. En de eigenaar PNM Tank in Vragender. Poet 516, dan Alwin 469 en Harmen 424. Gepresenteerd werd nummer 198, de zoon van Boet 516, maal Alwin 469. Laatste uit groep 14 is binnen. We gaan door met nummer 253. Hierna de bekendmaking van groep 14 en dan de huldiging voor de aangewezen hengsten van groep 13 en 14. Met natuurlijk fokkers en eigenaren in de hoofdrol.
En dames en heren, kijken naar hengst nummer 253, de nummer 253. 253, 253, Vince van de Meijkade. Hengst van 6 juni 2022, ook een zoon van Fouke 520. Uit een kroon dubbel Amerie van hengst Jouwe 485. Fokkers W.E. Lokhorst en mevrouw Bloemendaal in Ederveen. Eigenaren A. Kappert in Verwut en de familie Aage-Alkema, Siegerswoude. Fouke 520, dan Jouwe 485 en Dortsen 420. Nou, enthousiasme was weer te horen rondom de keuringsbaan bij de presentatie van nummer 253, de zoon van Fouke 520 uit de merrie van Jouwe 485. Groep komt binnen, groep nummer 14. Welke hengsten mogen richting de voorrijdagen? Misschien nog een keer zeggen, 2 mitsen, 2 keer een voorbehoud. A, een goed sperma-onderzoek. Dat onderzoek kan nog tot 15 mei aanstaande. En B, natuurlijk de veterinaire keuring direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. Uitslag die volgt pas maandag aanstaande via www.kfps.nl. Daar zijn ze al. Weer met een mooi muziekje komen ze binnen. Inmiddels alweer groep nummer 14. Hierna nog 2 groepen te gaan.
2 groepen te gaan hierna nog en dan beginnen we aan het clinic-programma hier in de piste. Vanmiddag niet alleen clinics, maar ook de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen. Met de jonge paarden, de 4, 5, 6-jarigen verdeeld in 2 groepen. We hebben de jongrijders en we hebben de finale. De executingcommissie gaat weer richting de tafels en dan weet je dat het niet lang meer zal duren. En dan krijgen we de uitslag, na de uitslag de huldiging. Nummer 191. Een hengst met veel front. Heeft een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen staat er mooi recht onder. De stap is voldoende ruim. In de draf is hij veel opwaarts. Heeft hij ook veel buiging in het spronggewricht. Gaat mee naar de voorrijdagen.
Nummer 238. Een hengst die misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. De bovenlijn is het hengst sterk genoeg. Een kruis is wat hellend. Heeft een voldoende lang voorbeen en licht sabelbenig. De stap is voldoende, is ruim. Zou iets meer mogen buigen in zijn sprongen. De draf is voldoende opwaarts en heeft daarbij een goed voorbeengebruik. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 201 is een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft iets zwaar in zijn kaken, heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de rug is hij sterk. Kruis is wat hellend. Heeft een lang voorbeen. Paard wat goed stapt, ruim stapt. In draf blijft hij wat op de voorhand. Zou hij iets meer mogen dragen. Maar vanwege een goede stap gaan we hem meenemen naar de voorrijdag. Nummer 257. Een hengst met een edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die ietsje diep bij de borst komt. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Heeft een lang voorbeen. Paard wat in stap ruim is en goed door het lichaam stapt. In draf heeft hij ook veel ruimte met souplesse en zou iets meer te dragen mogen. Hij wil graag naar huis. Maar hij gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 316. Een hengst met veel front. Heeft een lange hals. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte. Ook een lang voorbeen. Paard is nogal wat sabelbenig. De stap zou wat meer ruimte mogen hebben. Ook daar wat meer tact in mogen hebben. In draf heeft hij een goed voorbeen. Maar zou iets meer te dragen mogen komen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 319. Ook een paard met veel front. Iets een horizontale hals die wat diep uit de borst komt. Een goede schouderligging. Ook in de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is goed voor de ligging. Het paard is wat onderstandig. Zou ook iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. De stap heeft hij wat moeite met de tact. En draf blijft hij wat op de voorhand. En zou hij ook meer te dragen mogen komen. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 198. Paard met een voldoende edelhoofd, is wat zwaar in die kaken, heeft een lange hals die ietsje zwaar is. Een goede schouderligging. De bovenlijn is voldoende sterk. Ook een voldoende lang kruis. Paard is iets neerwaarts gebouwd. Is wat week gekoot aan het voorbeen. In stap is hij voldoende ruim, maar in draf heeft hij wat een hoog ritme en zou hij meer te dragen mogen komen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 253 is een paard met een edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Goede schouderligging in de bovenlijn. Vooral de lendenpartij zal ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. Ook het voorbeen is licht hol. En het achterbeen is voldoende van kwaliteit. Het paard wat voldoende ruim stapt, maar zou iets meer buiging in de sprongen mogen hebben. In draf zou je wat opwaartser mogen draven. En
En ook wat meer buiging is gesprongen morgen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Ja, 4 hengsten, aardgroep 14 richting de voorrijdagen. Ik herhaal het nog even. Catalogusnummer 191, 238, 201 en 257. Daar komen de 4 hengsten bij, aardgroep 13. 8 hengsten zo dadelijk bij de huldiging aanwezig. De huldiging, daar moeten de fokkers en eigenaren bij komen. Dit is hun moment. Komen ze dan, dames en heren, de 8 hengsten aangewezen voor de voorrijdagen. Geselecteerd aardgroep punt 13 en 14. Oh. Fokkers, eigenaren, u wordt uitgenodigd in de keuringsbaan te komen. Leden van het bestuur treden naar voren. Frank Fokkers, voorzitter. Hendrik Postma, vicevoorzitter, gaan de bloemen uitreiken. Bijgestaan door onze linkerdames Diana Horsma, Lantinga en Wilma Rijenga. Ja, daar komen ze al. De mensen achter deze hengsten, dames en heren. Ze hadden maar het moment om niet te vergeten. Het is er een etappe verder. Nog een lange weg te gaan, dat weet ik. Maar deze hengsten gaan een opwachting maken. Mits een spermaonderzoek is voltooid. Mits de veterinaire keuring goed wordt bevonden. Dan gaan we richting de voorrijdagen. Opgesteld 312, de hengst Tobias van Zweeg van Detmer 519 maal Marcus 491, gefokt bij El Postma, Borrenswaag, eigenaren Teeneboer, Sint-Johannesga en El Hoekstra in Oosterzee, proficiat. Daarnaast staan 246 Tub van Stal Vrolijk, zoon van Auwert 514 maal Jasper 366, fokeigenaar J.J.A. Vrolijk in Ommeren. ...248 Teken van Dijkstra staat de zoon van Auwert 514 maal Ommer 493... Fokkers D.A. Dijkstra en Dijkstra Medicum, eigenaar samen met de familie Volmer in Lunteren. 307 daarnaast Unicum en zoon van Detmer 519 maal Nane 492, fokker-eigenaar T. Nota uit Sint-Nicolaasga. Compliment ook van de Hengstenkeuringcommissie. Felicitaties.
Dan zien we hengst nummer 191, Vision. Zoon van Boet 516, Paul Maurus 441. Gefokt bij K. Nielsen, Soens. Frisones El Centenario, Mexico, eigenaar. Opgesteld 238, Valentijn van de Menninger. Zoon van Menne 496 uit de merrie van Dries 2421. Fokeigenaar C. A. de Boer in Zwaagdijk. Daarnaast de 201, Jisse S.E. Zoon van Boet 516. Grootvader is Alwin 469. Fokeigenaar S. Elzinga uit Oudega. Voorzitter en de vicevoorzitter feliciteren hier, dames en heren. En dan de laatste in deze groep, catalogus nummer 257, Teun van het Spek. Zoon van Voeke 520 uit de merrie van Menne 496, gefokt door GMA Kremers in Ven Zelderijden. Eigenaren J.H. van Manen, Kesteren. We hebben tot dusver 18 hengsten vandaag, 33 gisteren en we hebben nog 2 groepen te gaan. Dat zijn hengsten die dus doorverwezen zijn nu naar de vorige dagen. We zitten nu op een totaal van 51. Nou, mooie fotomomenten, dames en heren. Hele delegatie uit Mexico, daar in het midden van de piste. Internationale uitstraling, het Friese paard geliefd over de hele wereld. Super. Ja, laatste plaatjes worden gemaakt. Dit is het moment van Fokkers eigenaren. Het moment wat er toe doet. Digishots, dames en heren. Leon Jo maakt nog even de laatste plaatjes. Harm, ik denk dat we vooraan in stap moeten overgaan, want ja, inderdaad, we doen ze ook. Show must go on. We gaan zo dadelijk naar groep 15. Nou, enthousiaste mensen daar op de tribune. Breng die handen al even op elkaar, maar we houden maar even iets rustig met zo'n grote groep jonge hengsten. We moeten nog vele heren, hebben nog een groot traject voor de boeg. We willen ze graag heel houden. Fantastisch om te zien. Laatste paarden verlaten de piste en dan beginnen wij aan groep 15. Nog 2 groepen te gaan.
Nummer 237 maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Hengst nummer 237, nummer 237. Die nummer 237 237, Tycho van Bertsum. Hengst van 30 mei in het jaar 2022 is een zoon van Waander 512 uit een sterpreferente merrie van Onne 376. Fokker-eigenaar M. Schiphof in Berlicum. Dus Waander 512, dan Onne 376 en Olof 315. Nummer 237 wordt nakeuring. ...237 dus na de nakeuring, je hoort het. Volgende mag binnen. Binnenkomst zo dadelijk van de catalogus nummer 81. Opgesteld hengst nummer 81, catalogus nummer 81, 81-81-81. Rinse van Bart Lehiem, geboren op 28 mei van het jaar 2001.
21. Zoon van Waander 512. Een stamboekmerrie van Sjanke 453. Fokker D. Visser de Vries en U. Visser in Wijns. Soeterijn Friese Visser Drachten eigenaar. Waander 512. Dan Sjanke 453 en Kast 362. Prestatie van hengst nummer 81 was dit. Waander 512 maal Sjanke 453. 135.
Hengst nummer 135 in de tweede bezichtiging, nummer 135. 135, Saint-Trancinq, vriend van de Ridderdijk. Ter wereld gekomen op 30 mei 2022 als zoon van Wardi 509, fokker een stermerrie van de hengst Andries 415, fokker eigenaresse A. Duiven-Lettinga, Hartwert. Dus Wardi 509, dan Andries 415 en Remmelt 323. There's a new excitement around every time I see you smile. An experience of sight and sound that's with me all the while. You have filled an empty space, showing me that you care. It's a feeling I won't replace. A lifetime you and I can share. You're close to perfection. Close to perfection. We have reached a new direction. On our way to perfection. Say you feel that empty space. Time, I know I won't replace you. Close to perfection. Close to perfection. We have reached a new direction. On our way to true perfection. Close to perfection. Close to perfection. We have reached a new direction. On our way to perfection. Nummer 135 voor nakeuring. Excitement around every time I see you smile. An experience of sight and sound that's with me all the while. Wordt de voorzitter zeggen nakeuring voor catalogus nummer 135.
dan mag nummer 250 in de baan verschijnen. En die is er al. When I open up my eyes, I see the best part of me, best part of me is you. Wish you could see me when you're not around. I'm like Johnny Cash with In de tweede bezichtiging hengst nummer 250. De nummer 250, 250 de 150, Udo van der Lietse Generaal. Is geboren op 4 juni 2022. De vader is Fouke 520. Moeder een Kroon Sport, dubbel aanmerking van Norbert 444. Hij ben in Heelweg is de fokker van Mane, Ede en Thomas Lunteren de eigenaren. Fouke 520, dan Norbert 444 en Beert 411.
Nou, 250 had de baan alweer verlaten. Dat was de Fouke 520 maal Norbert 444 en maakt plaats voor nummer 256. ...256, 256, 256, 256, Ties van de Meikade. Geboren op 22 juli 2022, was een laat veulen. Het is ook van Fouke 520, uit een sterrenmerrie van Alwin 469, Fokkers-eigenaren W.E. Lokhorst en mevrouw A. Bloemendal uit Ederveen. Dus nog even samenvatten in de afstamming Fouke 520, Alwin 469 en Pier 448. Presentatie van 256, de zoon van Fouke 520 maal Alwin 469. Binnenkomst nu van catalogus nummer 223.
ziet u op het scherm, dames en heren, hengst nummer 223 in de keuringsbaan. De nummer 223 now. 223 et maintenant de nummer 223, Ted van Bedum. Geboren op 4 april 2022. Zijn een zoon van Marcus 491. Met een stermerrie van Beert 411, de fokker C. van de Belt in Dedemsvaart. En de eigenarenfamilie Age Okkema Sigus Woude. Marcus 491, dan Beert 411 en dan Weitse 293. Team van Jong KFPS, een prachtig clinicprogramma in elkaar gezet voor deze vrijdag de 10 januari van het jaar 2025. Clinics in zaal 1, 2 en 3 van het WTC Hotel. De laatste clinic begint 3:15. Zaal 1 met Marije Steensma. Update onderzoek behoud van het Friese paard. In zaal 2 komt Marije Steensma later nog weer aan het woord, want daar hebben we eerst Sabine Zwaga, voorzitter van de hengstenkeuringcommissie bij de oude hengsten. Stallion Selection Process with Sabine Zwaga in de this afternoon. En dan hebben we in het Duits ook nog van 2 tot 3 Sabine Zwaga op het hengstenselectietraject, doet ze in het Nederlands. En dan hebben we daar 3:15 KFPS Fokkerscafé onder leiding van Alice Boy. Ja, van alles te doen. Mooi dat het team van Jong KFPS ons ondersteunt. Presentatie zag u van hengst nummer 223, de Marcus 491 maal Beert 411. Die is er alweer uit, want de volgende is alweer binnen. We gaan door met nummer 260. Every night be tucked in close.
260. 260 nu. 260. 260. 260. Jerry W. Geboren op 28 juli in 2022. Is een zoon van Auwert 514 uit de stermerrie van Pier 448. Gefokt door P.J. en Willem Strijbos in Grashoek. Eigenaren P&M Tank in Veragedeur. Auwert 514, dan Pier 448 en dan Leffert 306. Dat was nummer 260, de zoon van Auwert 514 maal Pier 448. Laatste in deze groep komt binnen nummer 266. Volgende hengst vindt u in de katalogus omschreven onder nummer 266. Ik herhaal 266, 266, 266, 266. Taco van de Groense Steeg. Hengst van 11 mei 2022. Ook een zoon van Auwert 514. Moeder sterpreferent van de hengst Uldrik 457. Fokkers B.M. Bulthuis en BP van Teveleen Wamel. Eigenaar G.K. Hoeve in Nijkerk. Auwert 514, dan Uldrik 457 en dan Albe 314.
trying to sell you another lie. You already bought too many. You can see it through my disguise. Yeah, I'm caught already. I don't know why I do these things. Guess I love your jealousy. Should've left, but I did it again. Now it all fires back at me, and I can't break your wall. I know I went too far. I should've gone home. How hard can it be to say no? I should've gone home. How hard can it be to say no? Mooi muziekje klinkt op, dames en heren. U zag de laatste hengst in deze groep. Gedalers nummer 266 van Auwert 514 en al Uldrik 457. Daar komen ze alweer aan. Zo dadelijk de beslissing. Groep nummer 15.
Dames en heren, resultaat groep 15. We gaan daar staan de voorzitter van de Hengstenkeuring Commissie. Nummer 81. Een paard met veel resttype, heel veel behang. Hoofd is voldoende edel, de hals is ietsje zwaar en komt wat diep bij de borst. In de rug zou je het paard wat sterker willen zien. Kruis is voldoende verlengd en ook goed van ligging. Het paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is kort en heeft af en toe wat moeite met de tact. De draf daarentegen is hij opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik. Maar vanwege de stap gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 250, een paard met veel front, lange hals, schouder ietsje steil, de rug is voldoende sterk, het kruis is lang, een paard wat een goede voorbeenstand heeft, achterbeen is goed gesteld, de stap is wat kort, maar wel taktmatig, in draf is hij voldoende opwaarts en ook voldoende gedragen, gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 256, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is, schouder ligt er goed in, het paard heeft ook een voldoende sterke rug, de kruis zou iets meer lengte mogen hebben, het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. De stap is ruim en actief, in draf blijft hij wat op de voorhand, zou hij iets meer tot dragen mogen komen, maar vanwege goed exterieur gaat hij toch mee naar de voorrijdagen. Nummer 223. Paard met een voldoende edelhoofd, heeft een hals die verticaal is, ook een goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis zit er goed in. Paard met een goede voorbeenstand en ook hard en droog beenwerk. Paard met een jeugdige opdruk. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij goed achterbeengebruik. Gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 260 is een jeugdig paard, nog erg jong. Heeft een voldoende edelhoofd, is een lange hals, goede schouderligging, ook sterk in de bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Hoogbenig paard, paard wat heel makkelijk stapt en ook ruim stapt. En in draf is hij opwaarts, heeft hij veel zweefmoment, gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 266. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. De schouder heeft een goede schouderligging, een verticale hals. In de rug zou je hem ietsje sterker willen zien. Hij is wat strak op een lendenpartij. Heeft een voldoende lang kruis. En zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De stap is wat kort. En hij moet ook correcter in de voorbeenstand zijn. De stap is wat kort, de draf is voldoende opwaarts en ook voldoende buiging in het achterbeen, maar vanwege correctheid voorbeen gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. Kortom, samengevat weer 4 hengsten aangewezen voor de voorrijdagen uit groep 15. Herhaal ik het nog even. De nummers 250, 256, 223 en nummer 260. We gaan beginnen aan de laatste en 16e groep, tweede bezichtiging hengsten.
hengste Keuringcommissie Piet Bergsma, bijgestaan door Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. We gaan beginnen aan de laatste roep. Dan is nummer 195. 195 om mee te beginnen. 195, 195, Tor van de Groene Steeg. Hengst van 26 maart 2022. Vader is Arend 515. Moeder een stermerrie van Stendert 447. Fokkers B.M. Bulthuis en B.P. van Tevelen uit Wamel. Geregistreerd op naam van eigenaar J.J.A. Vrolijk in Ommeren. Arend 515, daarachter Stendert 447 en Weidse 349. Nummer 195 gaat naar de nakeuring. Wordt het nakeuring voor nummer 195. Vervolgen wij met catalogus nummer 232. ...232, 232, de Santander, de hengste Volkert K. Geboren op 21 april 2022, is een zoon van Auwert 514. Moeder een ster dubbel A-merrie van de hengste Wietse 462. Fokker-eigenaar J.A.M. Kruis in Heeg. Auwert 514, dan Wietse 462. En hengste Jisse 433.
shook me to the core. I'm still a kid. Sometimes I still cry out for my mother. Why? Don't know. Presentatie van nummer 232, de Auwert 514 maal Wietse 462. Binnenkomt nummer 211. ...211 nu, 211, 211, 211, Titaan van de Veluwe. Geboren op 19 mei 2022 als zoon van Arend 515 en een stermerrie van Alwin 469, fokeigenaar MK Gorter uit Tiel. Dus Arend 515, Alwin 469 en Christ 358.
Kijk naar hengst nummer 211, de zoon van Arend 515, maal Alwin 469. Binnenkomst van hengst nummer 235. Opgesteld hengst nummer 235. Nummer 235, 235, 235, TIS FE. Hengst geboren op 11 mei in het jaar 2022 als zoon van Auwert 514 en een stermerrie van Hessel 480. Fokkers, eigenaren R. Engelsma en T. Vinnema uit Oude Mirdum. Samenvatte afstamming Auwert 514, Hessel 480 en Sapen 381. Can't you feel the
zag nummer 235, een zoon van Auwert 514 uit de merrie van Hessel 480. Binnenkomst van hengst nummer 259. Het team van Jong KFPS, dames en heren, heeft zich ingezet om prachtige clinics te organiseren. Hier op deze vrijdagmiddag ook een aantal clinics hier in de piste. En natuurlijk de Horses to Fly KFPS sportcompetitie Tuigen. Volgende hengst omschreven in de catalogus onder nummer 259. Catalogus nummer 259. Number 259, 259, 259. Viggo van de Warande. Geboren op 19 mei 2022. Ook een zoon van Auwert 514. De moeder een stermerrie van de hengsten Wiebren 464. Gefokt door Daniel Saai uit Gent. En in bezit van Horse Team Urk. Auwert 514, Wiebren 464 en Olaf 315. Zondag in het zuiden, niks aan de hand. En wat er gebeurde, de meer was in de graan. En de zon op de route, geen baders naar boete. Ik denk ik ben binnen voor alle verzinnen vandaan. En de mensen op stroom. En hier in de verte, de derde op de singelbaan. En de klok in de doel, sloeg eigenlijk op. Ik wil wat beginnen, ik moet wat verzinnen vandaag. En ik kreeg wat verdwaalde me niet, voor de koffie of bier, banaan of een ei of pak ik het allebei. Of eerst nog wat sparen, honger bewaren, eerst maar wat water, de rest uit de bladen vandaag.
Dat was nummer 259. Auwert 514 maal Wiebren 464. Binnenkomst van de catalogus nummer 215. U kijkt naar de laatste, de 16e groep tweede bezichtiging hengsten op deze KNPS hengstenkeuring. Binnenkomst van 215. No one knows what the things that I've been through with you. There were times I drive you nearly 215 in de tweede bezichtiging. Number 215, die nummer 215, 215, Thijs C. van de Weidewormer. Geboren op 21 juli van het jaar 2022. Zoon van Arend 515, komt uit een kroon triple A-merrie van de hengst Ommer 493. Fokker-eigenaar Ed Constant in Kwaadijk. Dus Arend 515, dan Ommer 493 en Dries 421. No one knows about all the good things you do. When people take advantage of you. Your heart is pure and so beautiful. And I know that it's just the way you are. Father's eyes but mother's daughter. And to tell me that you don't give enough. Now I found someone with all the boxes that I wanted. Your love is all I ever wanted. Set my heart on fire, I needed something. This is all I wanted to be. You and I. Hello, my love. I've been searching for someone like you for most my life. Happiness ain't a thing I'm used to. You could have fallen off for anyone. Big fish in the sea. Hey, now for all of time. I know it's just my angel and me. Someone without a belly or a temper, perfect teeth, hair growing where it's meant to. You know my lips are all I can hold against you. This is all that I'll ever need. You and I. You and I. Hello, my love. I've been searching for someone like you for most my life. Happiness ain't a thing I'm used to. You could have fallen off for anyone. Big fish in the sea. Hey, now for all of time. I know it's just my
Keken naar hengst nummer 215, de zoon van Arend 515 maal Ommer 493. Binnenkomst nu van nummer 261. ...261 to 61. 261 Twardi van Kippenburg. Geboortedatum is 28 mei 2022. Vader Wardi 509. Moeder Sterp heeft een prestatie van hengst Onne 376. Fokkereigenaar H. Eppinga Oude Mirdum. Wardi 509, dan Onne 376. En daarachter Christ 358.
Dat was nummer 261, de Wardy 509 maal onder 376. Laatste hengst komt binnen, nummer 55. ...55 in de keuringsbaan, nummer 55, Ramiro van Ridderdijk. Hengst van 18 juni 2021, Ulbran 502, de vader, moedersterpreferent van Beert 411, fokker-eigenaar aan Duiven Lettinga in Hartwert. Dus Ulbran 502, dan Beert 411, en daarachter Ulbe 390. Nummer 55 gaat naar de nakeuring. Dat betekent dat we de overhengsten weer binnen laten komen. Groep 16, de laatste bekendmaking. Welke hengsten worden geselecteerd voor de voorrijdagen? Nogmaals, de mitsen zijn A, een goed sperma-onderzoek en vandaag de veterinaire keuring direct na afloop van de tweede bezichtiging van de aanslag via de site van de KFPS komende maandag, dames en heren, wordt doorgegeven. De laatste groep keert terug en daarna huldering van de hengsten die door mogen uit de groepen 15 en 16. Dan hebben we natuurlijk weer nodig de fokkers en de eigenaar.
bezichtiging hengsten. Begon allemaal met die eerste bezichtiging in Harig. Zo rond de 300 hengsten daar gepresenteerd. Van er zo'n kleine 120 door mochten naar deze tweede bezichtiging. Gisteren mee begonnen, vandaag de tweede dag. 16 groepen totaal. Tot dusver zijn er vandaag 22 hengsten uitgenodigd voor de voorrijdagen. Gisteren waren dat 33, we staan dus op 55 met nog 1 groep te gaan. Deze groep. Hengstenkeuringcommissie kijkt nog 1 keer de groep door. Het zijn onder voorzitterschap van Piet Bergsma, bijgestaan door Corrie Terpstra, Ellen van Gastel. 16 groepen maar liefst kwamen voorbij aan de hengstenkeuringcommissie. Vraagt uiterste concentratie, kennis en ervaring. Alleen het beste van het beste mag door binnen ons stamboek. Er is nog een lange weg te gaan. De eerste voorrijdag is alweer gepland voor juni van dit jaar. Er zijn 3 voorrijdagen. En dan een gedeelte naar het Centraal Onderzoek Competitiecentrum Exlo later het jaar. Vorig jaar zijn er uiteindelijk 4 hengsten overgebleven. We gaan naar de uitslag van de laatste groep. Onze laatste groep en ook onze laatste groep van deze tweede bezichtiging. Ik wil nog een aantal mensen wel even heel hartelijk danken. Dat zijn de mensen achter de schermen. De dierenartsen Astrid en Ines en de hoefsmid Diemer. Die niet in het beeld zijn, maar toch ook veel werk verrichten achter de schermen. Onze ringmeesters Harm en Rijn en Pieter. Zonder jullie was het weer niet gelukt. Het is allemaal keurig op schema. En dan onze voorbrengers. Het was vandaag ook weer helemaal goed. Geen gekke dingen. Dus ook prachtig was dat voor elkaar. En dan de mensen die heel veel werk hebben verricht. Monique, ik wil jou zeker niet vergeten. Ik zag je gisteren met de wallen onder de ogen. Maar jij hebt heel veel werk verricht. Geweldig. En dan Koopmans met het geluid. En Bert de Ruiter en één adem. Het was weer een aangenaam om naar jou te luisteren. En dan denk ik, mijn linker collega, ik noem het wel eens mijn steun en toeverlaat.
Het zou haast een relatie kunnen zijn, zeggen ze, maar we spreken elkaar heel vaak voor de telefoon. Maar zonder Corrie, die altijd punctueel is en alles goed bijhoudt, hadden wij ook niet hier kunnen staan. En aan de rechterkant, mijn reisgenoten de afgelopen tijd naar Amerika. 2,5 dagen geleden, toen waren we nog op Schiphol. En nu hebben we, denk ik, een hele leuke tijd gehad. Jouw kennis, wat rijkunst en ook niet te versmaden, jouw kennis van het exterieur, is ook geweldig, want we hebben ook veel steun gehad. Dank je wel. Nou, dan gaan we nu over weer tot de orde van de dag. En als ik mensen vergeten ben te bedanken, bedankt. Dan heb ik nu nummer 232. Paard met een edel hoofd, ook een lange hals, die iets horizontaal is, goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is ook voldoende van lengte. Paard is licht hol in het voorbeen. Paard wat in stap wat ruimer zou mogen zijn, maar in draf is hij opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik, heeft hij ook veel ruimte, gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 211. Paard misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft een voldoende lange hals, ietsje stijl in het schouder. Een goede bovenlijn, het kruis is ietsje kort. Paard zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Maar een paard wat ruim en actief stapt. En draf heeft hij een heel goed voorbeengebruik en het achterbeen heeft veel buiging. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 235. Paard met een zou iets eerder in het hoofd zou kunnen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Schouder ligt er goed in de bovenlijn. Vooral de lendenpartij is misschien ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte. Ook voldoende lengte in het voorbeen. Paard wat ook ruim en actief staat. En in draf is hij opwaarts. Heeft hij veel buiging in het achterbeen. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 259. Paard zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals, zodat we iets meer neklengte mogen hebben. De rug zou ietsje sterker kunnen zijn. Paard heeft wel een lang kruis, ietsje hellend daarin. Een lang voorbeen en een goed gesteld achterbeen. Paard wat ook ruim en actief stapt. Draf is hij opwaarts, heeft hij veel souplesse in zijn lijf. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 215. Zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Die goed geplaatst is. Ook het schouder ligt er goed in. Ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ook van ligging. Paard heeft ook een lang voorbeen. Heeft wat moeite met de stap waar hij af en toe tak mist. In draf zou hij wat meer ruggebruik mogen hebben en wat meer mogen ondertreden. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 261 is wat een druk baasje. Heeft een voldoende edelhoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Het schouder ligt er voldoende in. De rug is ook voldoende sterk. De stap heeft hij af en toe moeite met de tact. En in draf mist hij wat ruggebruik. En ook daarin zou hij wat meer souplesse mogen hebben. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Bedankt Piet Bergsma, dames en heren. We gaan huldigen uit deze groep 16. Nog weer een viertal paarden doorwezen naar de voorrijdagen. Het
Dat zijn de nummers 232, 211, 235 en 259. Als we een beetje goed erbij gehouden hebben, vandaag dus 26 paarden die doorgaan naar de voorrijdagen. 33 gisteren, dus 59 het totaal. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Huldiging van de hengsten, die zijn doorverwezen naar de voorrijdagen uit de groepen 15 en 16. Daar komen ze al. Ja, dames en heren, belangrijke beslissingen zijn genomen, ook vandaag weer in deze tweede bezichtiging. Deze hengsten een etappe verder naar de eerste bezichtiging in Harig. Tweede optreden hier in de Ljouwert. Op naar de voorrijdagen later dit jaar. En wie weet welke door mogen naar het Centraal Onderzoek op het Epicentrum Extal. Winterdames komen alweer binnen. Jana Horsma, Lantinga, Wilma Reenga. Grote rij van Fokkers, eigenaren, kom erbij. Bloemen zullen worden uitgereikt door de voorzitter van bestuur Frank Fokkens en onze vicevoorzitter Hendrik Postma. We beginnen met hengst nummer 250, Udo van den Lietse Generaal. Zoon van Fouke 520, uit de merrie van Norbert 444. Gefokt bij de familie Pen in Heelweg. Eigenaren van Made, Ede en Aan Thomassen in Lunteren. Provisant. ...256 Ties van de Mijnkade is een zoon van Fouke 520 uit een Alwin 469 moeder. Voor eigenaar W.E. Lokhorst en mevrouw Bloemendal, Ederveen. Tom. ...223 Ted van Bedum. Stamt af van Marcus 491 uit het Beert 411 merrie. Gefokt bij C. van de Belt in Dedemswaard en in bezit van de familie Ager Okkema Siegerswoude. ...260 Tjerre W, zoon van Auwert 514. Uit de merrie van 4448, de fokker P.M. Willem Strijbos uit Gashoek. En eigenaren P.N.M. Dank in Vragende. Hengst nummer 232. Dat wordt Volkert K. Auwert 514, Maalwietse 462. Fokkers eigenaren familie Kruis uit Heeg. Daar zijn ze.
Ik zie dat 211 iets verderop staan in het rijtje. Kom maar bij 235. Ties FE van Auwert 514 maal Hessel 480. Fokkerseigenaren R. Engelsma en T. Vinnema, Oude Migdum. Daarnaast Vigo van de Warande, nummer 259. Vigo is van Auwert 514 maal Wiebren 464. Daniel Saai uit Gent, de Fokker, Horsty, Urk, eigenaar. (211) Titan van de Veluwe, zoon van Arend 515 uit Merrie van Alwin 469, Fokker-eigenaar MK Gorter uit Tiel. En dan hengstnummer 260, Jeremy, vader Auwert 514, dan Pier 448, fok bij PEM Willem Strijbos, Grashoek, eigenaar PNM Tank in Vragelen. Nou, mooi moment nog even vastgelegd door onze fotografen. Mooie momenten, dames en heren. Momenten voor Fokkers-eigenaar om niet te vergeten. Ik weet het is nog een lange weg te gaan. Deze etappe hebben ze volbracht. Ja, en dan gaan de paarden in beweging komen, denk ik. De show must go on. We gaan naar de prachtige clinicmiddag van het Jong KFPS.